Een nieuwe week en een nieuwe reisleider. En ik ga een mooi lesje meekregen voor de komende dagen. Dat lesje dat begint het ten zuiden van en onder de reek van Ljout. Ja, waar zou ik nou wezen, hè? Aan de sneldijk van en naar Friesland en aan het water, ja, dan is Grauw vanzelfs heel makkelijk te vinden van watersportliefhebbers en scootjesielfans. Nou ja, de scootjes lezen dit hier van de kant, maar ik denk dat we nog wel heel even het water opginnen. En mijn collega Willem van Meldvoort, die zit in een bunker. Ik wist het net, maar Grauw had een oude bunker. En ik zag aan ze in een heel mooi huis, namelijk de pastorie. En midden in Grauw en dan echt nog een hele mooie tuin dus. Ja, een heerlijke tuin, maar het had ik nog wel iets engs in zijn tuin. Iets engs? Ja. En dan maak ik mij die mee. Kom maar. Dat al ik je dadelijks. Maar ik wil eerst volle meer weten van Grauw. En we gaan je voen die me volgens mij daar alles over vertellen kan. Sietske Jongsma, hoi. Hoi, welkom in Grauw. Ja, dank u wel. Du bent hier dus hikken en tijnen. Hoe is dat om hier te weien en hoe wie het om hier op te groeien? Ja, fantastisch vanzelf. Grauw is een broeze dorp en vooral in de zomer vanzelf. En dan zijn we bekend om de watersport. En dan verdubbelt het aantal inwoners. En dat jouwt natuurlijk een hele andere dynamiek. Als winters, dan is het hier stil en rustig en is het vol meer met de bevolking zelfs. Ja, want hoe is dat dan in de winter? Mensen zullen misschien zeggen, oh, dan is het heel saai. Ja, nou dat valt wel wat aan. Het is lekker rustig vanzelfs, maar Grauw had wel een goed verenigingsleven, dus er is altijd van alles wel te doen. En we zorgen natuurlijk mooi al uit naar februari, want dan komt Sint-Pieter weer om. Ja, Sint-Pieter, het feest van het hier. Ja, dat is in Grauw echt het feest. Hè. Shirt elk band shirt er nou uit. Nou ja, net alleen nog de band vanzelfs, maar ik de volwoeksten en alle Grauwsters en zelfs oud-Grauwsters, want ze komen vanuit de hele wereld komen ze weer om hier in Grauw het feest te vieren. Ja. Mij kwaar weer. Ja, absoluut. Ja, dit is dus de Sint-Pieterskerk. Wat had dat met het feest te krijgen? Nou ja, van oorsprong luidt het feest waarschijnlijk bij Petrus. Petrus is de beschermheilige van de vissers. En Grauw is natuurlijk een vissersdorp. En later in de Rooms-Katholieke tijd, toen was Sint-Pieter, Petrus, zien als de eerste paus. En had het feest zijn troongang voend, zeg maar. Maar vroeger was dat best wel een enge persoon. Hè? Hij was beschreven als een man met een lange jas, met rattels en kettingen. En die hier dan fruit en cadeaus, dat dan wel. Hier er zijn jas hingen. Een man met rattels en kettingen. Ja, Nee, echt een leuk bannenfeest. Ja. Nou, de langste moment is dat ik wat uitdooft. Het is pas rond jongetje 100 dat het naar Libben inblaast was door Riek Jansen. Dat is een kleuterjuf, die kwam oorspronkelijk uit Greens en wie daar het Sinterklaasfeest went. En wij vierden dat net. En dat vonden ze toch wel wat sneu. Oh. Ja, dat vonden ze wat sneu voor de Grauwse been. En die had Sint-Pieter opworpen als die nieuwe soort van Sinterklaas-achtige figuur. Hij had net een redemantel, maar een wiet en hij had één helper. En die heette vroeger Oansje Pik. En pas na de Tweede Wereldoorlog is dat Zwarte Piet geworden. Nou, vorig jaar is Zwarte Piet op wereldreis gegaan. En ben ik op zoek naar een vervanger voor hem, of een vervanger, maar in elk geval een nieuwe helper van Sint-Pieter. En dat is Ademar worden. En die wil in februari naar Grauw komen om Sint-Pieter te helpen. Dus gelukkig kunnen wij het feest nog heel veel jaren vieren. Ja. Hey, gaan we nou eigenlijk nog op het wetten? Hey? Oh ja, dat is wel een goed idee. Grauw is die natuurlijk bekend om de watersport. Dus Dat ik kan wel toch even niet. zien dat we een boordje regelen Nou, kunnen. hartstikke leuk. Dan gaan we ondertussen even naar Willem, want die is in de bunker bedarren. Zal de knapen in boeten zetten? Oh. Ja, tegen me rollen. Wij hopen het verhaal te vertellen, net alleen nog nou, dat in feite vrede net van alle dagen is. We denken dat vrede altijd er is, maar dat is natuurlijk niet zo. Dus heel goed om ik naar de jongeren oer te brengen. En daar hecht het toch volle waarde aan op een gegeven moment om te zeggen van jongens, vrede is niet van alle dagen. Je mag correct jongen dat je hierheen bellen wordt.
Dan jaren de telefonisten jaren het jaren, die kon het dan zien dat er bellen waren. En dan maak je de verbinding hier met de headset. En dan vraag je de telefonist van waar wil je spreken? Nou, ik neem maar wat de burgemeester van Gasterland. Nou, die zit je naar Rios boven en dan prik ik u nu door. Ja, dus Magier is Duits. Vroeger ben ik maken in 1944 speciaal voor de BB-organisatie. En ja, zei die jongen, het wordt al wat minder. Dus we zijn eigenlijk bezig deze te restaureren. We hebben een groep vrijwilligers, we zijn 31, 32 man. Dus we proberen steeds met mannenmacht het ding wat te restaureren en we een beetje in originele staat te krijgen. Grauw is natuurlijk een soort van skiereiland. Het loopt aan alle kanten haast om het wetter. Dus Jan Fijker die had een hele prachtige sloep, de Grutte Griezen. Shirt? En daar maken wij eventjes een rondje en dan kunnen we even zien hoe het grauw er van het wetter uitziet. Yes. Leuk man. Nou, als we het dan over grauw hebben, dan hebben we het toch wel over deze skyline. Heel mooi, de Sint-Pieterskerk op de achtergrond, Hotel Oostergo, dat is ik goed grauw wel. Als het een schilderij is van grauw, dan is dat wel goed grauw beschreven wordt. Echt een aanzichtkaart. Mooi, zo. hè? Ja. Ja, daarin Ja, onder de daarin. bank. Jerry! Poes, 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 poes. Jongen, ik ben een beetje hysterisch, want we zeggen hier eigenlijk de meest verneemde kat van, nou misschien wel de wereld. Nou, Jerry! Ja, nou in elk geval van grauw en Oké. onkreten. Maar hij had zijn eigen Facebookpagina. Hij had zijn baas had hem een GPS-zender om een nek dienen. En kist dagelijks haast zijn route volgen. Hij zwalkt het oeral terug grauw. En is voornamelijk te vinden bij de eetgelegenheden. Hier bij Hotel Oostergo bijvoorbeeld. Maar ik bij de viszaak, daar wilde wel heel graag Ja, dat zitten. snap ik. Jerry, de grauwste dorpskat dus op Facebook. Ja, de held van de show. De held van de show, in het broezende grauw. Ja. En het is super mooi dat ze het meer in laten woest. En dat ik nog even op het wetter kon. Dank u wel, Jan Fijker. Leuk, dank u wel. Bedankt. Zo, we hebben mij beide skonken op de verste groen en het wordt wel eens even tijd om ergens binnen te zien. En volgens mij hebben we daar een heel mooi huis van gevonden, de oude pastorie. Ah, de wiestal. Henriette, Ja, klopt, Harriet. ik ben Afke. Nou, welkom. Welkom in de Sint-Pieterpastorie. Ik ben heel benieuwd. Kom verder. Dank u wel. Oh, dit is al echt fantastisch. Wat een entree. De gong, ja. De gong, ja, zeg ik. Ja, de gong. En als je just, hier het dat zij jullie altijd de dominee zitten preken te schroeven. Nou, kom verder. Ja, deze vlier is eigenlijk het enige originele nog van deze hele wending. Je hebt haar echt alles ompakt. Ja, we hebben alles verbouwd. Nou ja, dan is dit het worden. En dit weer alle jaar nog helemaal oud, kan ik me vaststellen. Een beetje muffig misschien. Ja, het is zeker muffig, want wie net isoleert. Ah, En dus we hebben alle plafonds eruit gaan, alle muren zijn keel west. Het is helemaal stript, maar we zijn bijna klaar. bijna. Ja, bijna. Hast die nog, hè? Heel erg. Ja, zeker met thuiswerken en corona en timmerman door de vlier. Is dat niet net altijd even makkelijk. Dus du bent een soort van thuiswerkje. Ja, wij werken voornamelijk thuis. En mijn werkkamer is boven, rim maar even mij. Nou ja, dit is dan mijn werkkamer. Oh, wat een mooi plakje. Wat een uitzicht. Ja, dat uitzicht is magnifiek. Ja, en het leuke vind ik, dat is eigenlijk van de hele roen, is oerlijk juist die mesten van die zielboorden lezen. Dus hij is echt wel het gevoel dat hij midden niet wetters is. Mooi plakje, hè? Oeh. Oh, en midden in grauw en dan echt nog een hele mooie tuin dus. Ja, een heerlijke tuin. Ja, Als je rustig. heel rustig. Als je het hectiek van het dorp komt, dan kom je er in een hele serene rust. Ja, prachtig. Maar het had ik nog wel iets engs in zijn tuin. Iets engs. Ja. En dan maak ik mij die mee. Kom maar. Doe things dat ik dat leuk vind. Ja, Oh, ik denk het wel. Het is wel een spannend verhaal. ik doe haar net neer. We mag hinnen. Rindo de model. Oké. Het is juist twee grijfstjen bij de kerken. Ja. Daar binnen broden Halbertsma, 2. Ja. En daar liggen de stjen, maar het schijnt dat ze hier liggen begroeven liggen. Hier? Hier.
Ja. Ik ga even een stukje naar achteren. Hier! Ja, in Pa, dus in Lisse Traaierierde Klinkers. Ja. En dat markeert eigenlijk het plakkenwezen Lisse. Is dat een heel apart idee? Nee, Nee. ik vind het net een apart idee. Ze zijn natuurlijk een grote beschutting west voor Friesland en de Friese taal. Dus ja, misschien is dit wel een eer. Mooi hoes. Hele bijzondere verhaal. En een twist die ik net verwachtte hier. Dank u wel. Heel graag dien. Welkom in Grauw. Nou, dat wien we wel, Joert. Het wie echt een fantastische simmer in Friesland in dit dorp aan het water. Morgen ben we in Dronriep. Dit wie simmer in Friesland. Wat ben we mooi voort, net?